Wij gaan naar iets heel anders. Een interview met Jean de Boer, directeur van het Centraal Bureau voor de Statistiek. In oktober 2023 begon de grote volkstelling, Censo 2023. Die werd nog wat verlengd, dus dat duurde tot in het voorjaar van 2024. In de afgelopen periode kregen we steeds allemaal interessante uitkomsten van dat onderzoek. Het gaat over pensioenen, immigranten, het gaat over heel veel zaken die gemeten zijn. En we vroegen Jean de Boer om even terug te blikken wat de meest opvallende punten zijn van Censo 2023, aldus de Boer. Nou, de meest opvallende dingen, we hebben ze naar buiten gebracht. We hebben gezien dat de werkloosheid best is afgenomen. Ja. En waardoor dat komt, we zien dan dat veel mensen in de toeristische sector met name werk hebben gevonden. We hebben gezien dat de bevolking blijft vergrijzen. Dat is een punt van aandacht. Ja, het aantal is toegenomen naar bijna een kwart van de bevolking. We hebben gezien dat het land ook een kwart migranten kent. Ja. Dus mensen die eigenlijk geen Nederlandse nationaliteit hebben. En daarbij zijn nog relatief veel mensen uit Venezuela bijgekomen in de afgelopen Correct, 10 dat jaar. zie je ook. Ja. Uit Venezuela, Colombia, dat zijn de twee groepen die het meest zijn gegroeid. We hebben gezien dat, dat we nog steeds te kampen hebben met te kleine aantal jongeren in het land. Nou, ook een punt van aandacht. We moeten daar aan dit soort dingen blijven werken. Inkomens hebben we heel duidelijk gezien. En de publicaties wijzen op een grote gat tussen mensen die, zeg maar een kleine groep mensen die goede inkomens hebben en een grote groep dat het minder heeft. Ja. En dit moeten we verder blijven onderzoeken. We moeten gaan kijken of mensen beperkt worden of beperkt zijn aan dingen die ze nodig hebben. Ja. Dat moeten we verder onderzoeken. Dus we moeten gaan kijken naar multidimensionele armoede. Dat soort zaken moeten we nog uitzoeken. Maar in wezen hebben we dus inderdaad interessante dingen gezien. En daarmee voldoende voor de beslissingnemers, voor de overheid om een beleid op te maken? Want ik denk dat er genoeg informatie is om beleid erop te maken. Wij moeten als burgers blijven kijken wat er allemaal gedaan wordt, ja of nee. Want dat wat u net zei, een kleine groep die het heel goed heeft met hoge inkomens en ook veel mensen die het minder goed hebben. Dat was een van de opvallende punten, maar bijvoorbeeld ook het grote verschil van wat mannelijke gepensioneerden binnenkrijgen en wat vrouwelijke gepensioneerden. Er zit ook een enorm groot verschil tussen. Die ongelijkheid onder de bevolking, dat moet ook getackeld worden. Ja. Dat is ook een issue op zich. Ja. Wat mij verder nog opviel, is dat mensen die vanuit Nederland komen, daar geboren zijn, als ze hier werken ook een veel groter inkomen, hoger inkomen gemiddeld hebben dan de mensen die op Curaçao geboren zijn. Zou kunnen, maar je moet het niet, ze zijn niet altijd lokaal actief, hè? Je moet ook rekening houden met digital nomad. Mensen die bijvoorbeeld vanuit Curaçao werken en dus een salaris vanuit Nederland ontvangen.